bijdragen aan het alleen om dat weer een beetje op de rechte pad te krijgen. En ook in zo'n raad ook, er zijn best wel dingen waar je achteraan moet, waar je naartoe moet. Ja. Je moet veel lezen, maar je moet ook veel oppassen. Je moet wel tussen de mensen staan. Ja. En waarom heb je in de politiek gegaan? Het was natuurlijk bij mijn start was het zo dat ik, daar waren ze lid en ik ben er gewoon ook mee opgevoed. Hè. Dat is natuurlijk ook zo. Maar ik vind het zelf heel boeiend. De politiek betekent echt heel veel voor mij. Ik vind het heel boeiend. Eigenlijk draait het toch uit, iedereen draait in Den Haag uit de knap. En wij ook nog een beetje. Dus dat is natuurlijk wel heel leuk. En waarom boeit de politiek je zoveel? Omdat eigenlijk toch de politiek uitmaakt wat er gebeurt in Nederland. De politiek maakt de politiek en die maakt ook de beleidsterreinen. Ja. En eigenlijk draait alles om de politiek. Je kan zeggen, nou ik ga niet te snel, maar ik interesseert me niet. Maar daar wel vandaag. Ja. En iedere politieke partij heeft natuurlijk zijn eigen nuances daarin. Ja. En wie dan maar op dit moment in het kabinet zit, en die kan het beleid maken. En de meerderheid is van de 75%, dan kun je dus een meerderheid maken. Dan moet je dus in de Eerste Kamer. Maar dan kun je dus wel dingen naar je hand zetten. Dat gebeurt altijd via de politiek. En waarom heeft u nog gekozen voor de partij PvdA? Dat heeft bijna alles te maken met de zeer sociale partij. Een partij die dicht bij de mensen staat. En ik heb gewoon iets met mensen die het niet zo goed hebben. Ik vind dat mensen, iedereen in Nederland moet meekomen. Ja. En als dat niet zo is, dan moeten we daar iets aan doen. Als je een gezin hebt waar in werkloos zijn of die niet kunnen werken, dat heb je ook met mensen die sociaal zijn. De kinderen moeten dan meekomen. Carrière kunnen bouwen, dat vind ik dus gewoon bij de partij. Dat vind ik wel Ik zie ook zo'n reclame voor die kinderen die gewoon geen geld hebben om kinderen dan kunnen sporten. Ja, met de stichting Leerhuis. Er zijn ook stichting Cultuurfonds. Er is van alles. Dat is mooi. En daar vind ik dat de partij van aan dat is ja. En wat maakt de PvdA dan zo goed? Wat maakt de PvdA zo aantrekkelijk voor mensen? Ik denk toch wat ik dus nu zeg, die onderkant van de samenleving, die stemmen natuurlijk, die mensen met heel veel geld, die hebben natuurlijk andere normen en die denken van nou, misschien dat je zoekt altijd een partij op die het dichtste bij je staat, die het meeste voor jou doet. En als je heel veel geld hebt, dan kun je natuurlijk ook heel goed bij de partij van jou doen. Maar dan zullen mensen meer naar de VVD gaan. En dan zit je met belasting af te rekken en minder belasting. Nou, dat zit bij ons natuurlijk anders. Wij komen meer van de onderkant van de samenleving. Wat wilt u bereiken met de PvdA? Nou, ik wil in ieder geval in Heerenveen wil ik dat het armoedebeleid zoveel mogelijk in stand blijft. We hebben een hele grote groep mensen die nu bij elkaar zijn. Die moeten daar allemaal weg. Er komt een hele andere wetgeving. Er blijven ongeveer 800 mensen over. Maar ik wil wel heel graag dat die mensen bij reguliere banen bij gewoon werkgevers kunnen krijgen. Dus zeg maar mensen die in het verzorgingshuis en die heel goed zouden kunnen afwassen of in de tuin kunnen werken. Ik wil wel heel graag dat die mensen werkplaats krijgen. Dat is wel op dit moment mijn grote drijf om dat te gaan doen. En wat heeft het tot nu toe bereikt? Nou, we hebben dus ook heel veel met het armoedebeleid gedaan. En in de vorige periode hebben we laagdurigheidstoeslag. En die is wel naar beneden gegaan. Maar we zitten natuurlijk in die spagaat van soms hebben we niet genoeg geld. Maar wij proberen wel dingen te regelen die we hebben te behouden. Laten we het zo zeggen. En ook niet te uitbreiden, maar wel te behouden. Ja. En waar bent u het meest trots op met wat u heeft bereikt? Misschien niet alleen ik, maar ik vind het toch wel goed dat wij goed onderwijs hebben in Nederland. En dat wij mooie sportvoorzieningen hebben, heel veel mooie voorzieningen hebben. Ja. Dus daar ben ik wel heel erg blij. Dat is natuurlijk niet alleen gedaan. We hebben heel veel werk naar Heerenveen gemaakt. Ja.
hoe heet het, de zuivelschool, zuivelfabrieken die er nu bij zijn, dus met elkaar. En dat is natuurlijk dan zo'n heel proces. Maar dan ben ik wel heel trots op. Nee, wij hebben dus 2 wethouders in het college, dus we hebben heel veel gezegd. Je bent ook op heel veel dingen trots, maar op welke dingen bent u niet trots? Of achteraf niet blij geweest met bijvoorbeeld dat besluit? Dat is heel lastig. Ik was ook niet helemaal aan het denken. We hadden een langdurigheidstoeslag bij de arbeidsbedrijf. Die was op 120%. Als je dan 3 jaar in de bijstand zat, dan kreeg je 120% van die bijstand. En die hebben wij dus terug moeten brengen naar 100%. Dus dat we terug moeten komen. En dan vind ik dus eigenlijk wel jammer dat mensen al 3 jaar elk dubbeltje 10 keer op moeten keren en dan krijg je er na 3 jaar iets bij. En dus toen noodgenomen niet veel geld was, hebben we dat terug moeten brengen. Dus daar ben ik dus niet trots op. Maar er zijn natuurlijk ook in het onderwijs zijn soms wel eens schrijnende dingen nodig. Wij hebben als gemeente bijna niks meer te zeggen over het onderwijs. Dat vind ik eigenlijk best wel jammer. Ja, het beleid wat gewoon in Den Haag gemaakt in de scholen krijgen de pot met geld. En die gaan ze verdelen. Maar wij gaan er natuurlijk nog meer over zeggen. En we hebben er nu alleen nog een begroting gaan we goedkeuren en een jaarrekening en dan houdt het mee. Dus ja, daar ben ik ook wat minder trots op. Ja, zo zijn we er wel meer. Er zijn ook dingen bij ons weggehaald bij de gemeentes. Die zijn de zoveel verzorgingszorg, die zijn heel erg zelfstandig. En nu zie je dus dat dat niet werkt. En die maatwerking die werkt niet. En dus nu krijgen we dat waarschijnlijk met een duurde zo natuurlijk op. Daar ben ik wel blij mee. Maar ik was niet blij mee dat de pot met geld naar het verzorgingshuis ging. En we gaan er niks over te zeggen. Heel vervelend. Ja. En hoe kijkt u persoonlijk naar het standpunt van de PvdA? En als die direct moet veranderen, wat zou dat dan zijn en waarom? Ik zou de kiezer hebben gehad. En dat heeft te maken met dat we niet zoveel versnippering moeten hebben in de Tweede Kamer. En dat er dus ook stevige partijen staan. En niet alle slipperpartijen. De ene keer is de rode partij, de andere keer is de blauwe partij. En dan is het groen. Dat schaken democratie. En ik vind eigenlijk dat we een systeem doen. En dat is Plasterk, die heeft vandaag er nog iets van gezegd. Omdat er dus nu intussen zijn er 15 partijen in de Tweede Kamer zijn. En die moeten ook allemaal spreken hebben. En die krijgen we taken doen. Dus met elkaar schieten we daar natuurlijk niet snel. Dus ik zou veel meer hebben naar een dat zou ik zelf wel. En in het parlement is op dit moment niet heel populair. En hoe ervaart u dat? En wat is uw mening daarover? Dit heb ik natuurlijk al veel vaker meegemaakt. We stonden in 2012 op 11 zetels. En toen kwamen we dus uit op 38. Dus die peilingen die zeggen maar dus niks. En dat heeft er ook mee te maken, zodra straks die 3D's in de zorg naar de gemeentestad. En dan krijgen we natuurlijk eerst nog een kleuring van, er zijn dingen niet helemaal goed geregeld. Maar zodra het goed geregeld is, dan krijgen wij die stemmen die er helemaal niet bij. Het is natuurlijk ook zo dat heel veel mensen SP of PVV stemmen. En dan moet je ook afwachten of ze dat inderdaad dan al wel gaan doen. Wij hebben het natuurlijk op dit moment lastig bij de hele regering zitten. Er worden dus ook minder leuke dingen bedacht. En dat heeft alles te maken met de crisis. En ik zie dus nu wel weer een verschuiving dat er mensen zijn 80.000 banen bijgekomen en mensen hebben dit weg. Dus ik zie dat. Daar ga ik altijd heel ontspannen mee op. Dat hebben we al heel vaak meegemaakt. Dus je heeft een vertrouwen in ja. En als het niet zo is, dan is het met 2 jaar toch alweer anders. Dan kan het allemaal weer terug. Ja, dan kan je dit niet veranderen. En dan hebben we nog als laatste vraag. Het is een persoonlijke vraag van Jitske. Mijn Beppe maakt zich zorgen voor de zorg die ze krijgt. Wat kan het betekenen als je dat wij blijven staan voor de zorg voor je Beppe. Ja, daar blijven we voor staan. Het hoeft er niet op in te zitten. Wij zorgen als gemeente de Heerenveen, ik weet dat veel in deze gemeente ook. Maar wij blijven staan voor goede zorg. Daar hoeft ze niet op in te zitten. Maar het kan ook wel met iets minder. En een andere organisatie, dat levert geld op.
ik kan hem al even een voorbeeld geven. Ja, we zoeken naar onze wethouder. Die is deze zomer mee op stage geweest met mensen van de thuiszorg in Marijke hier. Ja. En die mevrouw die kreeg 2 keer 3 uur van de thuiszorg met haar huisgenoot. En die mevrouw betaalt per maand 30 euro. Dat is heel goedkoop. En het kost het gemeente Heerenveen 20 euro per uur. Dus dat is per week 120 euro. Maar die mevrouw die daar schoonmaakte, die was met een uur klaar. En toen zei ze tegen haar, ja wat moet ik nu nou? Ik heb 3 uur hier, maar ik heb het daar een uur al schoon. Nou, zij moet vandaag de ramen gaan doen, dan moet maar wat kastjes schoonmaken. Dus die mevrouw had veel te veel tijd om het huis schoonmaken. En dan kwam ze donderdag nog een keer weer. Ja, dan was er niks te doen. Dus dat is ook allemaal heel ruim opgezet, die schoonmaak. Nou ja, daar gaan we dus nu aan bouwen. We gaan de huishouden nog 1 dag staan. En mensen die, en wij willen ook hebben dat die ook eens even een kind doen. Als het je moeder is, dan ga je natuurlijk te houden helpen. En dan ga je niet zeggen, ja. Nou, dus dat is die maar ik zou je straks even een kaartje meegeven. Als er iets is, dan kom je met je bed op maar wij maken het vol. Alright, niet op bed. Zelf ook persoonlijk, ja, wij stoppen ons ouders in bejaardentehuis. Ja. Maar dat is ook bij, maar als het zo lang duurt, is op zich je dochter of je zoon heus zou kunnen helpen, want je ouders hebben ook tijd voor jou gezorgd. Nou, dat is ook onderdeel. En het is op dit moment in het verzorgingshuis met weinig personeel. Hè. Op een werkvloer, het wordt allemaal natuurlijk daarboven geduld. Daar is het niet zo leuk voor oude mensen. Ze zitten de hele dag voor de garage, ze gaan niet meer doen, niet meer buiten. Er zijn veel activiteiten in. Nou ja, als je slechte eten krijgt, dus wij willen wel heel graag dat die verzorging hebben. Wij weten het wel beter, al zeker uit het thuis. Er zou best wel een keer iemand het niet kent, maar dat het thuis, nou dan ben je aan basis in je eigen huis. Dan heb je het voor zeggen. Dat heb je dus niet in zo'n verzorging. Dan moet je het gewoon aanmaken, maar je krijgt er eten. Als je thuis iemand hebt die voor je eten kan kopen, dan kan je zeggen, ik wil vandaag de worteltjes en morgen wil ik snack. Ja, maar dat is daar de Ik heb zelf ook stage gelopen in bij Herenstaat heb ik daarna nog vrijwilligerswerk gedaan. En dan merk je wel dat alles heel primitief was. Dat is niet meer van deze tijd. Ik heb er 23 jaar gewerkt, maar ik wil dat niet in het hoofd. Nee, ik had dat zelf ook na een tijdje. Dat ik daar niet wilde kijken. Ik deed wel voor de ouderen, want ik ouderen vond het leuk. Maar het was zo primitief. En die mensen die deden het vond ik even mooi lekker en zo. Nee, klopt. En de werknemers die waardeerden ook niet dat ik vrijwilligerswerk deed. Dus dat was heel erg sterk. Dat is ook leuk voor jullie, om dat soort dingen allemaal te zeggen. Want hebben jullie zelf ook belangstelling voor de politiek of helemaal niet? Nou ja,